Hallo en welkom bij Paul's Model Train Stuff. Vandaag heb ik nodig heel veel tandenstokers. En een Lockpilot functiedecoder. En een LS Models. Hierin zit zo een zuurstok stuurstandwagen. Van LS Models, van de NS High Speed. En bedoeling is om hier een decoder in te gaan zetten. Mijn handen jeuken enerzijds en aan de andere kant ben ik ontzettend bang dat ik iets kapot ga maken. Dus ik ga dit heel voorzichtig doen. Zo. Om deze open te maken is het zoals bij wel meer treinen, wagons, locomotieven. Een kwestie van voorzichtig de kap loshalen van het onderstel. Mijn manier hiervoor is houten satéprikkers. Omdat een houten satéprikker een kleinere kans heeft om een deukje te maken in het plastic dan metaal of een ander plastic dingetje. Plastic op plastic, dat kan makkelijker elkaar indeuken, is mijn ervaring. Kijk, en zo springen ze allemaal weg. Ik zal hier wat foto's laten zien van de ongelooflijke detaillering die hier overal te zien is, tot op de deurtjes en de stoelen en alles. Het is echt een fantastisch model wat dat betreft. Elektrisch gezien, wat betreft functiedecoder, zit hier de bestuurder. Die kun je omhoog halen. En daaronder zit de decoder. Hierbovenop zit ook nog iets. De hele tafel met alle knoppen. Maar die is achtergebleven in de kap. Er zit nu een dummy in. Voor het analoog rijden. Zo. Die gaat in de doos. Dit is de functiedecoder. En als het goed is, kan hij er maar op één manier op. Dit is een 21 pins decoder, zoals je die ook ziet bij Merklin. Maar dan de variant die ook DCC aan kan. Zodat hij dus zowel voor gelijkstroom als wisselstroom geschikt is, tenminste de decoder. Deze heeft verder geen power pickup voor de middle rail. Dus elektrisch kan die wisselstroom aan, maar in praktijk zal hij bij mij alleen gelijkstroom kunnen rijden. Ik heb het controlepaneel teruggeplaatst dat in de kappers blijven zitten. Zelfs de individuele knoppen zijn hierop te zien. Alle stoelen hebben een armleuning. De detaillering van dit model is het beste wat ik ooit heb gezien. Ik ben hier erg van onder de indruk. Ik ga de kapper opzetten. En de decoder zit erin. En ik twijfel of ik ermee durf te gaan rijden. Maar in een doos laten zitten is ook zo zonde. Dit was best zenuwslopend om te doen. Ik heb al lang over getwijfeld of ik hier een decoder in zou zetten. Omdat het zo'n mooie stuurstand is. Ik had hem al een tijdje liggen. Ik heb het nu dan toch gedaan. Ontzettend bang was ik dat ik iets zou beschadigen.
Iets wat me normaal gesproken niet zo vaak gebeurt, maar je wil niet dat het net bij deze gebeurt. Dus ik laat jullie hier achter met nog een paar foto's over van de binnenkant. En ik zou zeggen like en subscribe en reageer en tot een volgende keer.